De naam Twieselheide. Het is de heide van Twiesel. Want Twieselheide is nog net een oud dorp, is nog een heel jong dorp. En deze kant van het dorp, dit is de noordkant, dat viel onder Twiesel. En de eerste kant van Twieselheide viel onder de Koorten. Dus het weer net een zelfstandig dorp. Dus dit weer de Twieselheide. Dus dat waren ongeveer in 1920 of zo waren dat de officiële namen. Twieselheide. Daar komt de namen bij, van Twiesel. Wanneer en hoe is Twieselheide ontstaan? Nou ja, dat ga ik wel zeggen. 1920 ongeveer. Toen was het een zelfstandig dorp. En wat het grappige is, dus de mensen die hier zijn aan deze kant van Twieselheide. Deze kant, die worden vaak altijd begroeven op Zwerg. En de andere kant, die worden begroeven op de Koorten. En we gingen hier vroeger dan het eigen kerkhof hier. Dus, maar dat is nou, er zijn nog mensen die werden altijd begroeven op de Koorten. En van deze kant op de Zwerg nog. Maar die ben van een zelfstandig dorp nou, in 1920. Welke werkzaamheden werden vroeger vooral verricht in Twieselheide? Ja, wat ik zeg. Een paar mensen die weer een beetje keertman of zo. Die gaan met de koffers, met handelbilans. Want vroeger in de strijd is er een jood in de Deltstrutsen. En dus er zit maar een beetje handelsgeest in de mensen hier. Want die mensen stammen eigenlijk allemaal wat van de jood af. En dus er zit wel wat handelsgeest in. Dus het dijs begint met de koffer, die streek, met handel. En dan kwamen ze thuis en dan ging ze thuis vaak nog een guide of een kool of wat dan ook maar. Of een stukje bouwgrond. Want echte jermoed, echte jermoeden, wie hier in Twieselheide eigenlijk net wat de mensen wie heel redzaam. Die konden heel gauw zelfs wat redden. Of een stukje bouwgrieten verbouwen, riappels verbouwen. En ze gingen een guide voor de molken of een kool voor de molken. En dan ontgonnen ze een stuk heide, want het had je nog lang heide west. Nog heel lang, daar zijn nog oude mensen die het wel weten dat je nog echt heide weer. En het zit hier echt nog in de grond, want wie broeken hier op dit, hier omdat je een bestrijdingsmiddels. Dus de heide komt je gewoon spontaan echt weer opzetten, maar die zit al in de grond. Hoe leven de mensen in Twieselheide? Hoe ze leven? Ja, hoe leven de mensen hier? Ja, gewoon, ja, ze winnen wel gewoon vast, het wie ik al die familie van elkaar trouwen met elkaar. En het wie eigenlijk weet in grote familie. En wat je van vroeger wij komt, dat is nog in een grote familie. Dat is, er zijn al je nog familieband. Want dit famke heet bedoel ik zo'n Wiebengaar. Ja. En de Wiebengaars die ben je vroeger kwam in Twiesel als dominee. Tussen 16 en 1700. En die ben dominee in Twiesel. En toen ben ze naar de bestrijd te rekken. En vanuit de bestrijd ben ze hier in Twieselheide rekken. En toen later bij de meesten al lekker bal rekken. Ben ze gewoon eren moesten. Maar die dominee die hier nogal wat lang hier lezen. En er een plaats op een klaai. En dus dat die vermogende man. Maar verder, ja. Je hebben je vrij eenvoudig en je reizen echt net vier, dat bleu je al je wat heen. Maar heel eenvoudig. En je wint, nou ja, letterlijk win je twatjerken en treien squalm en ja. En de natuur is hier nou prachtig. Dat is de kracht van Twieselheide, denk ik. Ik denk dat die een van de mooiste dorpen is van Achtkarspelen, wat natuur om. Dank voor je tijd. Graag gedaan. I want you now.
out your mind. Your heart is too strong anyway. We need to fetch back the time they have stolen from us.